Welkom in de Kluizenaar. Dit wordt de Kluizenaar in Goes. Ja, een nieuw restaurant, een heel nieuw concept als wat er eigenlijk al bestaat in heel Goes. We willen echt uitblinken in alles, dus in drankjes, in eten. Gewoon heel de beleving moet kloppen. En dat willen we doen door echt iets neer te zetten wat gewoon echt uniek is. Vooraan willen we een cocktailhoekje creëren, zeg maar, echt als aperitief. Dus als je binnenkomt dat het meteen al heel erg toegankelijk is en ook heel warm. En dat je meteen het gevoel hebt dat je iets gezelligs binnenstapt. Met achterin, net voor de keuken, een chefstable, dus echt voor 10, 12 mensen. Het gewoon heel gezellig is, wat je ook al bijna in de keuken zit, maar nog net niet. Voor een raam, zeg maar, waar iedereen ook alles kan zien gebeuren, zeg maar, in de keuken. Dan hebben we boven hier natuurlijk de entresol. Daar heb je ook een hele beleving. Dan aan de voorkant kan je glazen balustrade, kijk je over heel de markt uit. Aan de andere kant kijk je zo de keuken in. Leuk ook voor groepen, tussen de 20 en 30 man kan hier ongeveer zitten. De naam Kluizenaar komt voort omdat dit vroeger een oude bank is geweest, de Nut Spaarbank. Er zitten ook oude elementen in het pand die we wilden zoveel mogelijk bewaren. Dus beneden zitten nog 2 oude kluizen. Eén gaan we de wijnkelder van maken en de andere worden de toiletten. Hier neer willen zetten is juist met alle kwaliteiten die ik ook van mijn chef, die ken ik dan ook van de librei Arie Visser. En we willen eigenlijk al onze kennis samenvoegen in een betaalbaar, toegankelijk jasje. Heel laagdrempelig, maar dan wel als mensen naar buiten gaan dat ze echt een wauw gevoel hebben. Dus dat ze echt naar buiten gaan echt volledig verrast van wat ze allemaal gezien hebben. Goes zie ik heel open markt liggen. Het is echt nog de ruimte is, zeg maar, voor een andere soort horeca, zeg maar, dan dat er nu al is. Centraal gelegen, dus echt in het midden van Zeeland, zeg maar. Dus daarom denk ik dat Goes wel echt wel zeker potentie heeft om nog te groeien, zeg maar, in de horeca. Dus ik ben begonnen in Hotel Terminus, in de afwas en in de keuken. Toen tijdens mijn studie heb ik stages gelopen in namelijk sterrenzaken in Frankrijk, Noord-Italië, Lago Maggiore en in Ibiza. En na mijn studie in de keuken verder gegaan, eerst in Rome. Vervolgens ben ik naar Spanje, naar Marbella gegaan. Toen ben ik teruggekomen naar Nederland en bij de librei in Zwolle iets langer dan een jaar gewerkt. En daarna ben ik verder gegaan naar Villa Gioia in Albufeira. Vervolgens in Antwerpen neergestreken bij Josephine's in Antwerpen. In de keuken wordt het Arie Visser als chef. Leren kennen in de librei een jaar of 8 geleden. 4 jaar geleden weer samengekomen in Antwerpen. En de laatste jaren samengewerkt. Dus de maître wordt Colin Murray. Heel gekend hier in Zeeland wel in de horeca. Bij goede bedrijven werkt zoals Noletter en de Zwaan, de Bijengaard in Ierseke. Hij heeft heel veel productkennis en ook mensenkennis. Dat maakt het wel heel leuk voor iedereen hier dat het aanspreekpunt wordt van de Kluizenaar. Het is een oude bank, maar alles is opgezet zonder banken. Hulp van veel mensen. Probeer ik een groep mensen te creëren om me heen die van lekker eten houden. En dat dus willen delen, zeg maar, en eigenlijk samen dit hele bedrijf opzetten. Als mensen investeren, dus gaat een certificaat van 1000, 3000 en 5000. Als mensen voor kiezen om het in geld terug te krijgen, net als bij een bank, krijgen ze op alle certificaten 3% rente. En als mensen dus voor kiezen om te komen om eten of drinken of in cadeaubonnen, dan wordt het voor iedereen interessanter. Bij 1000 krijgen ze 6% rente, bij 3000 8% rente. En bij 5000 of meer krijg je 10% rente. Ik los het af in 5 jaar. Ik begin met aflossen vanaf het eerste half jaar naar open. Het is voornamelijk om het eerste half jaar even wat vet op de botten te krijgen. Het bedrag, zeg maar, of teruggestort op een rekening of op een lopende rekening in de Kluizenaar. Van leveranciers die ik in de toekomst ga gebruiken, van vis tot groothandel tot wijn.
allemaal in een deel mee met de Kroaten. Daar komen bijvoorbeeld wat grotere bedragen vandaan. Dan daaromheen heb ik het voornamelijk zelf lokaal opgezet. Dus met particulieren en ondernemers hier uit de buurt. Die het heel interessant vinden om samen zeg maar, iets nieuws op te zetten. De ruwbouw is al een heel eind klaar. Er is natuurlijk nog afwerking, dus de vloer moet er nog in, de vloer voor de keuken. Er moet natuurlijk nog geverfd worden. Ja, al het materiaal moet nog aangeschaft worden. Dus van gardes tot pannen tot servies. De bar moet nog gebouwd worden. Gordijnen, echt de finishing touch zeg maar. Het geld wat nu nog binnenkomt zeg maar, wordt daar voornamelijk voor gebruikt. En uiteraard ook dan als we open gaan nog voor het startkapitaal. Dat je ergens binnenstapt en dat je je meteen op je gemak voelt. En dat je gewoon niet het gevoel hebt dat je op je tenen moet lopen, maar dat je gewoon gezellig durft te zijn ook aan tafel. En dan toch voornamelijk dingen krijgt die je thuis niet makkelijk zeg maar, na kan maken. Zeg maar. Dat het echt wel iets is, dat het echt een beleving is en dat je echt het gevoel hebt dat je iets speciaals krijgt. Daarom moet je wel zorgen dat als mensen uit eten gaan, dat het ook echt uit eten en een feestje is. Ik wil dit nu allemaal aan iedereen delen, al mijn kennis. En, daar is het de mooiste vorm natuurlijk om het in een eigen zaak te stoppen.